Goedenavond, dames en heren, hier en voor het beeldscherm. We hebben vanochtend een overwegend nostalgisch getint programma doorspekt met een klein eigentijdsliedje. De kranten die stonden altijd vol met advertenties over goedkope busreizen naar Spanje. Boete het zomerseizoen natuurlijk. En wie kan er dan eigenlijk mee? Voornamelijk en alleen 65-plussen. De 65-plussen gaan met volle bussen. Even fijn de zonne in het Spaanse land. Ze zingen in het begin van oh wie is dat schön. En al de buk die denken al wat zien de bladjes groen. De eerste kilometer weten ze niet beter. Maar zo rond de 500 wordt de zit al lang. En klinkt het door de microfoon, we naderen Parijs. Dan huurde al, ik ga toch liever fijn op Lourdes reis. Want Lourdes reizen maakte meestal met een trein. Pastoor geeft mij en zingt daarvoor wij samen het refrein. Je kunt er lekker slopen, o bedje is gespreid. En daar wordt voor het slopen gewoon de rozenkrans gebijt. En 's morgens kunde al zo gauw als je ziet opgestaan in de restauratiewagen te communie gaan. Ze slopen niet in tenten, maar in appartementen. En kieken op het strand naar al dat groene bloed. Ze zouden willen zwemmen, maar het water is te koud. En verlangen al naar Lourdes water, dat is niet zo zout. Ja, Lourdes reizen maakte meestal met een trein. Pastoor geeft mij en zingt daarvoor wij samen het refrein. Je kunt er lekker slopen, o bedje is gespreid. En daar wordt voor het slopen gewoon is duchtig de rozenkrans gebijt. En 's morgens kunde al zo gauw als je ziet opgestaan in de restauratiewagen te communie gaan. Dank u wel. Dames en heren, de lagere school die bestaat niet meer. Tegenwoordig is dat voort de basisschool. Aan die school van toen, zoals gij en ook wij ze gekend hebben, aan die school, daar denken we nog wel eens met een beetje heimwee aan terug. In banken zaten er niet zo'n lange rijen achterin. De inkpot de kroontjespen, geloosd van aap nooit mis. De tafeltjes, jawel dat mos, zagen samen op zo haar dat gekost. Gestook de vinger op, waakte op beurt, wat is er toch gebeurd? Och ja, de school van toen, hoe fijn dan ook, de school die is geweest. Het is nou voor de basisschool van computers, video en stress. De horen goed kort, de horen luus, de catechismus was een kruis. Pastoor ik woon, maar je had goed geteld, welke vraag wordt gesteld. Welke school is nou echt katholiek, of iets dat er nog wat op lijkt. Mijn heel is kort, maar dat is voort, veel dukker andersom. Och ja, de school van toen, hoe fijn dan ook, de school die is geweest. Het is nou voor de basisschool van computers, video en stress. Er is nog veel verneierij, maar soms is het wat al te vrij. Een strakke lijn, die heel misschien meer kinder in het spoor. De elders slaken en een zucht en denken aan uren school die terug. De meester was autoritair, maar och toch ging de geer. Och ja, de school van toen, hoe fijn dan ook, de school die is geweest. Het is nou voor de basisschool van computers, video en stress. Van computers, video en stress.
Misschien kende het volgende liedje nog wel. Het gaat over iets kleins, iets onnoozels. De cent. Nog even kom ik weer met oproten. Voor de allerlaatste keer. Ik weet, gij hebt ons nou verlaten. Nou krijgen wij geen centen meer. Want gij zo'n klein onneuzelmuntstuk. Veel peren worden immer waard. Ja, heel zakelijk bekeken. Worden lastig zoals me beweert. Kopermuntje, klein portretje van ons oude koningin. Nou je niet meer van doen ziet, ga je het museum in. En gij wordt toch dik en heel groot lichtpunt in zo'n menige kinderhand. Want de cent, dat was de sleutel vroeger van lui lekker land. En mij dat kreeg als beloning zo hier en daar zo'n cent. Een kermelster voor te kopen, toen waren wij nog gauw content. Kopermuntje, klein portretje van ons oude koningin. Nou je niet meer van doen ziet, ga je het museum in. En ook hadden in o lange loopbaan o heel verdienstelijk gemaakt. En ik geloof wel van alle munten hoorde gij het meeste vastgepakt. Ik woont in krotten en kastelen en dat ook veel aan liefdewerk. En van alle munten eens geslagen woonde gij het dukste in de kerk. Kopermuntje, klein portretje van ons oude koningin. Nou je niet meer van doen ziet, ga je het museum in. De mensen kijken en zullen zeggen, wat is dat toch voor een ding? Dat was ons kleinste muntje, maar het was veel te min. Dank u wel. Het volgende liedje gaat over iets wat heel erg veranderd is, zeker de laatste tijd. Het hoors van vroeger. Soms, als je door dorp op fiets, dan vulde op gemiste iets. Wat is er van het hoors geworden? Dat ge van vroeger goed nog kent, ge wordt er toch zo wat gewend. Veel ging verloren door de jaren. Gedenk, dan kijkt deze moe hin, is dit nog hoors waar ik ben? Waarom moest altijd al de wieken? Zo fietste daar hier langzaam weer, maar wat gezet, dat is niet meer met het oude hoors te vergelijken. En in dat oude hoors van vroeger, daar stond nog Hoegers boerderij. Dat oude hoors is afgebroken, dat hoors dat is voorgoed voorbij. Het is nou ook alweer te laat voor ons oude patronaat. Het klooster is er ook niet meer. En wordt de meerthal opgedoekt, dan wordt er hier weer stilgevloekt. En dat niet voor de laatste keer. Buizenmeulen zien we kwiet, er stiert nou neebouw in de riet. Ze ging op plat, ons al kazerne. Zo giet dat stiekem voor en noord al de weg. En dat komt over in de plaats, weer het moderne. En in dat oude hoors van vroeger,
Daar stond nog hoegels boerderij. Dat al de horst is afgebroken. Dat horst dat is voorgoed voorbij. De meesten van ook kennen het wel, denk ik. Vooral in de zomer. Je ligt lekker in uw bed. Je ziet bijna aan het slopen. En dan opeens... muggen. Er zitten weer muggen. Ergens bij het bed. Verrekte vluggen. Die je zo meneer hebt. Eerst bij het oor, dan op de wang. Je vindt ze niet op het behang. Je zukt ze tegen het plafond. De kamer stinkt naar azaron. Insectiepennen en muskieten net. Toch blieb er maar rennen. In en uit het bed. Er zitten weer muggen. Al een halve week. Alweer zo'n muggen. Met uur gesteek. Ze halen met uw vrekke snoet het bloed onder uw negelhoed. Al doet het laken over de kop, door schitte ook geen steek mij op. Gemet en gehoud, na elke mug. Maar dan komen er elke nacht weer terug. Er zitten nacht muggen, je hebt het gevuld. En je kreeg van die muggen, een muggenbult. Wordt en gevoel wat ik o zeg, ze steken en ze vliegen weg. Van hoes naar hoes, van mens naar mens, het lijkt een bloedtransfusiedens. Let op voor het steken, want er zijn al reeds sinds enkele weken een stel muggen met iets. Toen er nog geen douches en volautomatische wasmachines waren, toen kende en moeder in feite 2 wasdagen. Zaterdags de hele rij kinder en 's maandags de klier die ze dan een week lang aan hadden gehad. Het was toch een schone tijd, want met groene zeep kreeg je alles schoon. De sopketel wordt heet gestort. Zolang wie zal het water kookt, dan in de kuip en ien voor ien wordt er gewassen van top tot teen. Het is of ik het nog voor mij zei. Als nummer 7 in de rij. De vuut wat zwart. De negel vies, het water al has lauw en gries. Groene zier, zonder wolblok en een borstel gebroekte moederrok. Groene zier, niks was gezonder en op het end nog even cupje onder. De pyjama was al kloorgelag. Naar bed was mijn oren vag. Negel geknipt, de haar gekemd en schoenen onder box en hemd. De groene jeep die rook nog fris. Op zondagmorgen in de mis. Maar daags dan ook, hij nam het zwoer. En dat ook dan weer wasdag woor. Groene ziep, zonder bolblok. En een borstel gebroekte moederrok. Groene ziep, niks was gezonder en op het end nog even cupje onder. Groene ziep,
u wel. Ons laatste liedje van vanavond, dat gaat over iets dat de mensen vroeger eigenlijk gaan hadden. Maar waar wij nou door onze manier van werken en jachtig leven steeds meer verkrijgen. Maar waar ook veel mensen nou geen rood mee weten. Vrije tijd. Vroeger moest me niks als werken. Vroeg het bed uit, vroeg erin. Dat al liet het niet merken. Ook wel eens met tegenzin. En het was ook geen erge. Kreeg die iets niklo vandaag. Laat maar liggen, och wat merken. Kunt er rennen, nee een dag. Vroeger ging het leven langzaam. En van niks doen hadden spiet. Maar wat doe je nou in godsnaam? Met de zier van vrije tijd. Tegenwoordig, als je werk hebt, werkt het uur of 8 per dag. Tussendoor heel gauw een lunchpakket en wat rennies voor de maag. Heel wat vrije uren zien er, soms wel erg monotoon. En gevraagd weer net als kinder, zeg, wat zullen we schoon doen? Vroeger ging het leven langzaam en van niks doen hadden spiet. Maar wat doe je nou in godsnaam met de zier van vrije tijd? En dan is er ook nog deeltijd, ATV of duobaan, dat is nog meer vrije tijd. Maar wat vangt er mee aan? Vroeger ging het leven langzaam en van niks doen hadden spiet. Maar wat doe je nou in godsnaam met de zier van vrije tijd? Maar wat doe je nou in godsnaam met de zier van vrije tijd? Bedankt. Dank u wel.